Hallo, mijn naam is Richard Panscha. Werkzaam bij de SGB, afdeling Pro. Ik doe keuken, hospitality en groen. En dit is mijn teamleidster Barbara Huveniers. En wij staan hier om de moestuintjes in ontvangst te nemen die gespaard zijn. We hebben een nieuwe tuinkast gebouwd en in de kas willen we de moestuintjes opkweken, omdat we de leerlingen willen laten groeien van kas naar keuken, van keuken naar onze eigen kantine waar het verwerkt wordt. We zijn al lang bezig met dit bij de SGB om voorbereidingen te doen? De voorbereidingen zijn halverwege afgelopen schooljaar begonnen. We hebben inmiddels de kast klaar, de indeling zit erin en we gaan nu beginnen met het planten van planten. Dus het begint dit schooljaar. Ja, dan hebben we Eefje. Ja, en wij als Van de Twil hebben natuurlijk afgelopen voorjaar weer de moestuintjesactie gehad. En er zijn altijd een heleboel klanten die de moestuintjes mee naar huis nemen, die ze sparen. Maar we hebben ook klanten die ze heel graag doneren voor een goed doel. En dit jaar is het goede doel de SGB-school geworden die dit nieuwe project kan opstarten. En wij zijn ontzettend blij dat wij zoveel moestuintjes kunnen doneren. En wij hopen dan ook dat het een succesvol project gaat worden op de SGB. Jullie hebben als Van de Twil, Eefje, heel veel instanties al geholpen, hè? Ja, we hebben vorig jaar een aantal lagere scholen gedaan. Wij vinden het dan heel erg leuk dat we nu ook een middelbare school hiermee kunnen steunen. En om de mensen te blijven, ja, dus aware te maken, blijven planten. Belangrijk. Dat is het. Het is natuurlijk niet alleen de scholen en de jeugd, maar we krijgen ontzettend veel leuke reacties. Ook van volwassenen en mensen die in de tuin al heel veel bloeiende producten hebben staan. Van watermeloenen, paksoi, basilicum, noem maar op. En wij zijn heel erg blij dat onze actie zo'n groot succes is boneren. Voordat we overgaan naar de overhandiging, laatste woorden in de richting van de Twil supermarkt. Dank u wel. Ja, alsjeblieft. Helemaal geweldig. Heel veel succes ermee. En ik hoop dat we jullie wat kunnen aanbieden wat je misschien eventueel kunt presenteren wat er allemaal gebeurd is. Ja, zouden wij heel erg leuk En als het eenmaal staat, nodigen we jullie graag uit om mee te komen kijken. Heel erg leuk, dankjewel. Nou, bij deze dan wensen jullie heel veel succes.